Bij mij in Haaswierhoorten zijn er aardig bij. Uiteindelijk komt deze dag er best nog op terug. Het waaide wel stevig, het viel er toch wat fris aan. Maar droeg waar wil ik wat. En morgen is het compleet jest. Joen en vannacht bewolking, opklarings, ja misschien nog wat ruim of een buiken. Via de temperaturen tussen de 3 en de 4 graden, de hoogste temperaturen op de eilanden. En de wind komt uit het zuiden en het zuidwesten mee. Die zal matig en vrij krachtig of krachtig wezen. Krijgt 4 en 6 in het kustgebied. Ik denk zelfs letter vannacht al de kracht zo'n. En dan komt het waar van morgen. Morgen wordt het nou maar ruim, betiden ruim. Soms ruint het even stevig. Letter, ik ben bij droge perioden en dan spant het erom of die zin er nog even terugkomt. Ik heb bewolking, jongen. En vierders, een temperatuur. Ik denk dat we morgen uitkomen zomaar bij de 8, 9 of 10 graden. De wind is hut ontstwarmig, krijgt zo'n ont 8. En dan kan bij vlagen de 9 en ik hellebuur in het watergebied. Oei, jest sprutsen. Maar de dagen erna wordt het beter. Vreed, sneeuw en sneeuw. De temperaturen erin staan gewoon op. 8 graden op vreed, 9 graden op sneeuw, 10 graden op sneeuw. Vreed en sneeuw meer droeg waar. Dan de zinnen er ik aardig bij. Zuid-zuidwestenwind en sneeuw met betiden ruim. Dus een wier te dag. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.